Ja, een mooie race. Mooi gehaast door Soufiane. En ik wist natuurlijk van tevoren dat hij 14 rond ging haasten en ik hoopte onder de 28 te duiken. Met donderdag natuurlijk in Rome gelopen, terugreis gisteren. Is toch wel pittig. En van tevoren, ja, ik voelde me een beetje moe en ik wist niet zo goed wat ik kon verwachten. Dus ik ben een beetje vrij ingegaan. Maar ik voelde me eigenlijk tot 5,5 heel ontspannen. Toen wilde ik eigenlijk wat gaan versnellen richting 27,45, 27,50. Maar toen ging Soufiane net eruit en toen ja, voelde ik toch wel een beetje wind en ja, een beetje vermoeide benen. Dus ik kon niet echt meer die rondjes doorpushen. Toen ging mijn rondetijd een klein beetje omhoog. Toen bleef ik in mijn achterhoofd halen. Nou, met een goede slotronde moet ik in ieder geval onder de 28 kunnen. En met de ronde te gaan zag ik volgens mij dat ik nog 58 seconden had of zo. Dus toen moest ik nog even aan de bak. Maar ja, vanuit de training die ik natuurlijk heb gedaan voor de 1500 en de 3 en de 5 kan ik wel een goede slotronde lopen. En gelukkig net de ronde en Nederlands kampioen. Dus ja, tot de eerste keer dat ik een 10 loop. Voorlopig ook de laatste, denk ik. Volgend jaar zou ik me toch wel weer wat meer gaan focussen op de 5, denk ik. Natuurlijk voor de Olympische Spelen. Maar een hele mooie eerste ervaring. Al was het na 7 kilometer niet echt meer heel erg genieten. Maar ja, wel een interessante afstand. En ik ben er zeker nog niet helemaal klaar op. In de toekomst ga ik uiteraard nog wel een keer erop lopen. En je volgende plannen? Is dit je laatste wedstrijd? Voor dit seizoen wel. Ik heb wel wat rust verdiend, denk ik. Ik heb al mijn PR's tussen 1500 en 10 kilometer verbroken. Dus heel mooi seizoen. Hele mooie opsteken voor volgend jaar. Hopelijk gaat volgend jaar in ieder geval alles door. En dan gaan we kijken. Zevenheuvelloop. Hoop ik aan de start te staan. Heel mooi dat die doorgaat natuurlijk. Ja, richting volgende zomer natuurlijk een aantal limietpogingen. Voor de Olympische Spelen. En dan uiteraard de Olympische Spelen als belangrijkste doel. Dit was afsluiten. En een hele mooie.